In de klas het belangrijkste vindt. Ik ben de beste onderwijzer van Friesland omdat ik gay Fries praat. Waarom dat ik de beste onderwijzer word? Ja, waarom net? Omdat ik van plezier in de klas hou. Dat ik het leuk vind om met kinderen om te gaan. Ik ben de beste leraar omdat ik zowel Nederlands als Fries ken. Ik ben de beste leraar omdat ik goed Fries kan praten. Ik word de beste lerares omdat ik heel goed met kinderen al weg kan. Ik ben de beste leraar van Friesland. Super enthousiast. Ik word de beste leraar van Friesland. Ik ben de beste lerares van Friesland gewoon omdat ik ben. Ik ben de beste lerares van Friesland omdat ik super graag een ben.